China heeft Suriname 1000 woningen geschonken. Dit zei president Desi Bouterse vandaag tijdens de 10e jaarrede in het parlement. Deze woningen moeten uiterlijk 2020 zijn gebouwd. Suriname heeft reeds in 2017 de overeenkomst Agreement for Implementing the China Aid getekend met de Volksrepubliek. In de eerste fase zullen er 350 sleutelklare woningen worden opgeleverd te Sabaku Village in Paramaribo, zei het staatshoofd. Het betreft hier een schenking aan de Surinaamse gemeenschap. In totaal zal gewerkt worden aan de bouw van 1000 woningen met in de eerste fase de oplevering van 350 sleutelklare woningen te Sabaku Village in Paramaribo Noord. Over een strekking van ongeveer 25 hectare bouwrijpe grond. De Surinaamse overheid zal inkomen met de nutsvoorzieningen en het project wordt integraal opgezet met alle nodige faciliteiten. Ten aanzien van de infrastructuur zei de president dat de Oost-Westverbinding vanaf Albina tot Nikeri volledig zal worden gereconditioneerd. De regering zal de eerste Oost-Westverbinding vanaf Albina tot Nikeri volledig reconditioneren. In de periode 2010 tot 2017 is de weg van Meerzorg tot Albina gerehabiliteerd, als ook het gedeelte van Monkshoop tot Boskamp, welke in 2012 is opgeleverd, zoals u weet. Het lokale bedrijf Tjongalanga is nu bezig met de strekking van de Henry Fernandesweg tot Monkshoop. Daarnaast is het aannemingsbedrijf Baitali NV gestart met de reconstructie van de wegstrekking van 120 kilometer tussen Jenny en Henaar. De connectiviteit van het land wordt verbeterd en de transportsector mag uitkijken naar een verhoging van de aslasten van 8 ton naar 12 ton. President Desi Bouterse vandaag tijdens zijn 10e jaarrede in de Nationale Assemblee. Gelijk na de jaarrede diende hij de begroting voor het komend jaar in. Het begrotingstekort voor het jaar 2020 is geraamd op ruim 1 miljard SRD. De overheidsinkomsten bedragen ruim 12 miljard en de uitgaven bijkans 14 miljard Surinaamse dollars.